Dag, dames en heren. Welkom bij het programma Ingelicht. Het dagelijkse praatprogramma van Studio 040 over alle gevolgen die de coronacrisis in het dagelijks leven heeft. Met vandaag twee gasten van Wij Eindhoven. Een thema-uitzending is het. Naast mij zit Renate Beijers, generalist in Woensel-Zuid van Wij Eindhoven. En Lex van Eindhoven, de directeur. Laten we worden ingelicht. En elke dag beginnen we altijd met eerst eens even te kijken wat nou voor iedereen privé die coronacrisis eigenlijk betekent. Renate, eerst maar bij jou. Wat merk je er zelf van? Nou, in het begin was het heel erg wennen om de structuur te vinden thuis. Dus thuiswerken, thuis word je meer afgeleid. Of in ieder geval bij mij werkte zo wel. En na een aantal weken is dat eigenlijk ook weer heel normaal geworden. En ik merk wel dat ik nu echt mijn draai heb gevonden. En daarnaast, wat je ook van vele mensen hoort, ben ik thuis ook aan het opruimen geslagen. En allerlei dingetjes weggewerkt, waardoor je eigenlijk ook wel meer rust hebt. Dus, ja. En dat dagelijks leven, is dat dan ook met zorgen over het virus? Daar heb ik zelf niet zozeer gehad, zorgen over het virus. Ik zie er eigenlijk ook de mooie kanten van in. De rust. Ik ben zelf wel iemand die ook wel bijvoorbeeld milieu belangrijk vindt en natuur. En ik denk ook wel dat het zijn goede dingen meebrengt, het minder reizen, dat soort dingen. Kijk, nou kunnen we het zo nog meer over hebben. Lex, hoe zit dat voor jou? Nou, ik herken heel veel, want ja, eigenlijk, ik was een beetje een indringer thuis, doordat ik in één keer ging thuiswerken. En dat betekent ook met twee mensen dat je een plek moet vinden naar elkaar, dat je elkaar niet in de weg zit. Voor veel mensen herkenbaar, zo, denk ik. Ja. Hoe je dan allemaal tussen elkaar door manoeuvreert. Maar hoe ging dat? Nou, daar hebben we weg in gevonden. Eigenlijk, het heeft ook die opruimmoede weer met zich meegebracht. Ik heb de studeerkamer nog niet aan kant, maar wel voldoende aan kant, dat we nog een echt twee serieuze werkplekken hebben. En dat hadden we eerst eigenlijk niet. Ja, bij voorkeur zaten we in de woonkamer, allebei. Maar dat ging niet. Nee, en want ik kan me voorstellen dat het heel dubbel is. Van thuiswerken, dat voelt toch iets meer als lagere druk. En het is wat gezelliger en je hebt ook wat meer aandacht voor elkaar. Terwijl er ook een crisis gaande is in de organisatie. Nou, de laatste heeft echt wel de nadruk gehad, zeker in het begin. Want ik voelde zeker, op een gegeven moment heb je je evenwicht gevonden. Maar de eerste week moest er heel veel gebeuren. En ik weet dat ik echt van 's ochtends tot 's avonds was ik aan het videobellen, wat op zich ik ook wel een hele vermoeiende. Op de een of andere manier is dat toch vermoeiender dan een gewoon gesprek. Dus ik moest daar echt op die manier wel echt in omschakelen. Wat me daar aan dwars zit, en dat is ook een nadeel van thuiswerken, toch vind ik van, ja, je hebt ergens het gevoel dat je niet grip hebt op, maar waar is iedereen nou? Waar is iedereen nou mee bezig? Dus die druk voelde ik ook. En want de meeste mensen in Eindhoven kennen jullie. Jullie komen overal over de vloer natuurlijk om te ondersteunen en te regelen dat mensen ondersteuning krijgen als ze die nodig hebben. Maar dat kon eigenlijk opeens niet meer. Hoe is die organisatie gekanteld door de coronacrisis? Ik ben daar heel strikt in geweest. Dus inderdaad echt omdat wij eigenlijk iedereen heeft naar gemiddeld 70 tot 80 inwoners onder zich. Als je dat met 400 vermenigvuldigt, heb je enorm veel traffic en dus ook risico op verspreiding. Dus ik heb echt heel strikt gezegd, geen thuisbezoeken. Maar we hebben andere manieren gevonden. Dat heeft ook al even gekost. Dus eerst telefonisch, waar mensen kunnen gaan videobellen. We zijn eraan bezoeken, maar ik denk dat Renata veel meer over kan uitweiden dan ik. Maar daar zijn mijn mensen heel creatief in geworden. Dat contact is wel degelijk goed in stand gebleven. Maar hoe voel je dan dat dilemma? Van aan de ene kant, mensen krijgen die ondersteuning niet voor niks. Juist. Maar het kan opeens niet. Nou, het is niet letterlijk zo dat het opeens niet kan. Het kan alleen niet in de vorm die je gewend bent. En voor een deel is het wel een risico, want juist als je thuis komt, dan heb je ook meer zicht op wat er gewoon gebeurt in de gezinssituatie vooral. Dat valt gewoon weg als je iemand aan de telefoon hebt natuurlijk. Maar is wel, je ontdekt ook dat veel ondersteuning wel degelijk doorgang kan vinden, ook op andere vormen van contact, als die vorm van contact maar in stand blijft. Ja, want hoe zit dat bij jou? Wat voor contacten zijn dat en hoe heb je dat kunnen inregelen in deze tijd?
Nou, eigenlijk sta ik en heel veel collega's er versteld van wat er ook wel kan. In het begin bestond het contact vooral uit bellen en videobellen met de mensen. En toch neem je ook daarin heel veel tijd voor elkaar. Je probeert de juiste vragen te stellen. Je probeert er toch voor de mensen te zijn, naar de mensen te luisteren. En later zijn er ook wandelgesprekken op gang gekomen voor voortuinbezoekjes. En als het echt nodig is, dus echt meer in een noodsituatie, kan er ook een gesprek plaatsvinden op kantoor in een coronaproefruimte. Maar ik heb eigenlijk heel erg ervaren dat je ook op afstand toch heel veel kan regelen. En dat heb ik ook gehoord van collega's. Ja, wat zijn de dingen waar mensen ook in deze tijd tegenaan lopen die gewoon geregeld moeten worden? Ik hoorde van een collega die heeft een WLZ-indicatie aangevraagd, wet langdurige zorg, telefonisch met een tolk, met het CIZ, dat bijvoorbeeld. Verder de lopende aanvragen die er al liepen, die lopen natuurlijk gewoon door. En ik ben zelf, heb ik een jeugd- en gezinachtergrond. Zit ik ook in een plusteam van Wij Eindhoven, dus ik ben veel met jeugd en gezinnen in contact. Er komen bijvoorbeeld veilig thuismeldingen bij ons terecht. En ook die hebben we gewoon opgepakt. Nieuwe, maar ook de veilig thuismeldingen die er al liepen. Middels zoveel mogelijk in het begin bellen, videobellen. En als het nodig is, ook doen wat nodig is. Dus echt wel op huis bezoek gaan. Dat is wel meteen een van de punten waar ook wel landelijk, maar ook in Eindhoven natuurlijk wel veel aandacht voor is van wat is het effect nou? Want op het moment dat opeens iedereen op elkaars lip zit, kan ik me voorstellen dat er in meer gezinnen opeens conflicten ontstaan, probleemsituaties ontstaan. Jullie staan op meer afstand. Ja, het is eigenlijk wat wij hebben gezien heel, heel tweeledig. Dus aan de ene kant neemt in een aantal gezinnen de druk toe. Wat zorgt voor spanningen in huis en wat ook kan zorgen voor onveilige situaties. De scholen zijn dicht, dus ik heb ook wel het idee dat het heel erg ongezien is. Natuurlijk proberen we vinger aan de pols te houden en hebben we heel veel contacten met diverse organisaties. Daar kan ik dadelijk iets meer over vertellen. En aan de andere kant, die wil ik ook zeker wel benadrukken, zie je ook gezinnen waarvan we het bijvoorbeeld niet hadden verwacht, het heel goed gaat doordat de druk afneemt, hè? De afspraken, de school, alle tijden, het gehaast is er niet meer. Wat wel ook betekent dat het in sommige gezinnen ook heel relaxed gaat. En dat is heel erg tweeledig. Je hebt bijvoorbeeld ook gezinnen die het moeilijk vinden om een kind te ondersteunen, die bijvoorbeeld zelf niet goed overweg kunnen met een computer of een laptop. Dat zien we dan ook wel weer wat het met zich meebrengt. En nou kan ik me voorstellen dat allemaal signalen zijn van hoe voor jullie het werk opeens verandert. Waar jullie op moeten letten bij mensen verandert. Dat de hulpvraag verandert. Hoe kun je een organisatie daarop inrichten dat je daar meteen in kan meebewegen? Belangrijk is, maar niet voor wat we gedaan hebben, want ik weet eigenlijk niet, je handelt maar. Even een voorbeeld, toen duidelijk werd dat de scholen dicht moesten, dan heb je ook iets van, oh wacht even, hier kan iets gebeuren. We hebben echt ook gewoon contact gezocht met de scholen. Ook gewoon georganiseerd dat mensen elkaar kenden op schoolniveau van, hey, wat kan er spelen rondom leerlingen. Dat als voorbeeld. Huisartsenpraktijk hetzelfde. Daar zijn we ook op afgestapt en zoveel mogelijk in ieder geval. En op die manier, eigenlijk wat een signaal wat wegvalt, wil jij compenseren met andere signalen. En dat is vooral met contacten met anderen die ook een zicht hebben op dat gezin. Ja, want Renate had het heel specifiek over de veilig thuismeldingen. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat er meer signalen zijn. Dat er meer problemen zijn waar mensen mee te maken hebben. En op al die vlakken staan jullie nu op meer op afstand. Ten opzichte, in ieder geval, wij kunnen niet achter de voordeur. Maar dat wil niet automatisch zeggen dat we dan meer op afstand staan. Dus het contact kun je zoeken. Maar wat we wel proberen, in ieder geval andere signalen ook wel actiever te verzamelen via andere organisaties. Ook woningcorporaties voorbeelden van, op zich, zij hebben hun huisuitzettingen bijvoorbeeld opgeschort op een gegeven moment. Dat zijn wel dingen die we willen weten en daar ook afstemming over zoeken. En hoe ontwikkelt zich dat nu?
als voorbeeld. Leidt dat dan misschien ook tot andere visies op hoe je het in de stad, ook los van de crisis, in de toekomst anders zou willen organiseren? Ja, ik begin te lachen. Ik hoop eerlijk gezegd, er zijn hier door nood geboren een aantal samenwerkingen en ook vrijwillige initiatieven op gang gekomen, hè, als bijvoorbeeld coronahulp, waarvan je gewoon hoopt dat ook als er dadelijk geen corona meer is, dat we dat kunnen vasthouden. Dat helpt gewoon de stad. Dus de stad heeft elkaar ook wel echt geholpen. Maar ja, dat zijn dus wel dingen wat ik zeg van, hey, dat zou ik wel heel graag willen voortzetten. Ja, want die coronahulp is misschien wel mooi. Want dat is natuurlijk, hè, op Facebook een platform waar mensen hulp aan elkaar aanbieden. Uiteindelijk was dat altijd van Wij Eindhoven eigenlijk ook al de bedoeling. Om niet alles alleen maar als organisatie te organiseren, maar ook te kijken in het netwerk. Zijn dat inderdaad ervaringen waar je wat van leert die je kan blijven doen? Ja, zeker. En bijvoorbeeld met coronahulp Eindhoven, we hebben ook een hele goede samenwerking. Het is zelfs zo dat er mensen vanuit Wij Eindhoven met de vrijwilligers van coronahulp, er is een rooster gemaakt. Met ook nog mensen van Lumensgroep, dat ik weet. Die elkaar daarin helpen, die bijvoorbeeld achterwacht zijn en vraagbaak. En ik denk dat we die samenwerkingen moeten behouden. Kijk, we deden natuurlijk al heel veel. En nu gebeurt er veel door de mensen zelf. En ik denk dat we dat moeten vasthouden en kijken hoe we dat verder kunnen uitbreiden. Ik heb van collega's gehoord dat ze gewoon ook echt versteld staan en verrast zijn dat er ook naast mensen die vragen aan ons stellen, mensen ook hun aanbod doen bij ons bijvoorbeeld. Een heel mooi voorbeeld van een collega die zei, op een gegeven moment benaderde een ouder mij dat ze met haar tienerdochters graag hun handen uit de mouwen wilde steken. Ze hadden zelf een gezinshuis. En ze hebben uiteindelijk mensen met een beperking vervoerd. Ze zijn bij een persoon die ook beperkt was gaan helpen om de boterhammen te smeren. En zo zijn er nog tig voorbeelden te noemen van verbindingen die zijn ontstaan door mensen zelf. Maar ook weer waar wij een rol hebben gespeeld in de match van mensen. Ik wil er zo nog meer over vragen, maar laten we nog even kijken naar een van de wensen die de afgelopen weken bij ons zijn binnengekomen. Speciaal voor mensen die nu eenzaam zijn. Zo, ik heet Sarah en ik zit op basisschool De Bijenkorf. Wie alle mensen die in quarantaine zitten, ik wens jullie heel veel sterkte en ik hou van jullie en doei! Ja, mooie wensen van kinderen in dit geval. Alex van Eindhoven, directeur van Wij Eindhoven. We hadden het al over wat deze coronacrisis kan veranderen aan hoe eigenlijk jullie werk, maar ook de stad, de maatschappelijke taken in de stad georganiseerd worden. Als ik dan zoiets hoor van de woningcorporaties die huisuitzettingen voorlopig opschorten. Ik kan me voorstellen dat je in deze tijd mensen wel met hele grote problemen nog meer dan normaal zou opzadelen als je ze uit huis zet. Kun je daar ook iets van leren, zodat dat misschien in de toekomst altijd op een andere manier kan? Want hoe gaat dat nu eigenlijk als mensen hun huur niet meer betalen? Vaak is dat een signaal dat er überhaupt meer problemen zijn. Nou, je betaalt je huur niet zomaar, zo'n ongeveer het laatste wat je niet meer betaalt. Dus dat is überhaupt een speurtocht. We willen eigenlijk snellere signalen kunnen hebben van, hey, raken mensen in financiële problemen nog voordat de huur aan de beurt komt? En dat is eigenlijk onze opgave. En graag trekken we dat samen op met eigenlijk iedereen die daar ons zicht op kan bieden. Ik kan me voorstellen dat dat wel iets is waar een taboe op rust. Dus dat, angst, schaamte. Je juist op zo'n punt lastig binnenkomt bij mensen. Klopt. Ja, dat is ook echt. Die schaamte dat is echt speelt echt een grote rol om überhaupt dit bespreekbaar te maken. Maar dat is wel iets waar we dus inderdaad aan willen werken. Maar dat kunnen wij niet alleen. En dat zijn juist de dingen waar we inderdaad, en niet alleen de woningcorporaties, maar ook andere bedrijven die daar zicht op hebben. Ik wil nog wel meer coalities smeden om juist sneller ergens met iemand het gesprek aan te kunnen gaan. Van, hey, is er wat aan de hand? En dat smeden van coalities, gaat dat nu anders dan voor de crisis? Ja, want iedereen voelt een noodzaak en begint ongemakkelijk te schuiven op die stoel van, hebben we eigenlijk wel zicht op de mensen waarvoor we werken? En dat smeet een band, waardoor je elkaar makkelijker vindt en ook even bereid bent om dat stapje extra te zetten. En hoe ervaar je dat in de praktijk? Ja, in de praktijk
Alle collega's die ik heb gesproken, die ervaren dat precies wat Plek zegt. Het is een uitzonderlijke situatie, corona. En het lijkt wel, wij zeiden laatst tegen elkaar, het lijkt wel of mensen ook meer out of the box denken, uit de gebaande paden denken. Je hebt elkaar nodig. De samenwerking verloopt sneller. Ik heb ook veel horen terugkomen. Mensen zijn sneller bereikbaar. Dus er zijn inderdaad... Een collega vertelde me gisteren nog, mijn netwerk is groter dan ooit. Dus er wordt echt op alle fronten heel veel samengewerkt. Ja. Terwijl mijn gevoel, hè, steekproef N is 1. Maar het sentiment wat langer dan een paar maanden geleden was van ja, hallo, dat moeten mensen zelf maar regelen. En ik los mijn eigen problemen ook op. En dat nu mensen veel sneller voor elkaar klaarstaan. Maar is dat iets wat je zou kunnen vasthouden als de crisis voorbij is? Of zou dan weer terugkeren in van ja, iedereen moet wel ook zijn eigen problemen oplossen? Ik denk dat we dit moeten vasthouden. Dit is wel een van de mooie dingen die ook wel corona heeft opgeleverd. Hè. Soms moet er iets gebeuren om mensen uit een bepaald denkkader te halen. Maar waarom zouden mensen dat doen? Want straks hebben ze ook weer meer drukte op het werk en de kinderen weer het huiswerk. En... Ja. Nou, misschien, ik hoop omdat men heeft ervaren. Soms moet je eerst iets ervaren dat het heel veel heeft opgeleverd. Kunnen jullie dat op de een manier stimuleren ook als organisatie? Ja, maar dat is voor ons nog wel een zoektocht. Want we zitten nu echt nog, voor mijn gevoel in ieder geval, in die crisis. En die lessen eruit trekken, ja, ik zie er wel een aantal. En dit is er inderdaad één van. Maar hoe we dat op een goede manier doen... Ja, daar is denk ik ook nog wel iets in te winnen. Een aantal samenwerkingen zijn gewoon op gang gekomen, verdiept. En daar heb ik ook wel vertrouwen in. Hè. Dat onderwijs heeft echt een boost gehad nu, bijvoorbeeld. Dus ja. Daar heb ik gewoon vertrouwen in. Weg, corona weg, maar die samenwerking blijft. Maar dat geldt niet veel over de hele linie. Dus sommige dingen zullen ook... Ja, ik heb ook wel het realiteitszin dat als het gewone leven op gang komt... een deel ook echt wel weg zal vallen. Maar mag ik dan misschien ook even pessimistisch zijn? Ja, dat mag. Tot nu toe, de afgelopen 8 weken... was het probleem natuurlijk met name bij oudere mensen eenzaamheid. Omdat er thuishulp wegviel. De ondersteuning uit de directe omgeving wegviel. Maar binnen een paar maanden zitten we toch in een veel grotere economische crisis. Dat zou zo kunnen. En dus dat is ook hetgeen... Ik heb ook ergens het gevoel dat we een soort oog van de storm zitten. Inderdaad, het volgende kan ook op ons afkomen. Zien we overigens ook. Hè. Er komen meer aanvragen als het gaat over inkomensondersteuning in allerlei vormen. Dus ja, dat denk ik ook. Wat dat precies zal betekenen, dat weet ik niet. Maar ik denk wel dat het helpt dat we nu in ieder geval een aantal coalities gesmeed hebben. We zijn daar wel wat meer klaar voor dan eerder, bij wijze van spreken. Dus ik heb er ook wel ergens... Ja, ik kan niet alles overzien, maar we staan niet van de startblokken. Ben je klaar voor de crisis van de afgelopen weken... of ben je daarmee ook klaar voor de volgende fase? Dat weet ik niet. En omdat je niet weet de omvang van de economische crisis... die er achteraan is, zal zijn. Geen idee. Dus dat kan ik eigenlijk niet zeggen. Maar het is wel zo dat ik in ieder geval nu denk van... ja, we zijn er in die zin klaar van dat we wel weten dat het op ons afkomt. Ja, en we werken ook veel meer preventief nu, denk ik. We werkten al preventief, maar misschien nog meer preventiever dan ooit. Wat moet ik me daarbij voorstellen dan? Nou, een mooi voorbeeld daarvan is de samenwerking met scholen. Er is echt met iedere school is er wekelijks contact. Eerst was er ook contact, maar niet wekelijks. En er wordt eigenlijk iedere week doorgesproken of er kinderen zijn die buiten de boot dreigen te vallen. En als die er zijn, dan maken we bijvoorbeeld preventieve belrondes. Dan spreken we af wie dat doet. Is dat de school of is dat de WIJ Eindhoven? Hè? Met wie heeft het betreffende kind of gezin contact? Of met een jeugdzorginstelling, dat kan natuurlijk ook. Dus bellen, aanbellen. Bij de voordeur. Dat vind ik een mooi voorbeeld van nog meer preventief werken. Nou, hebben we de afgelopen weken ook gezien dat bijvoorbeeld ook grote technologiebedrijven op alle manieren ondersteunend zijn geweest, bijvoorbeeld tegen de eenzaamheid, door tablets beschikbaar te stellen. Merken jullie dat in jullie wereld ook, dat jullie daar die steun van ondervinden? Nou, dat bijvoorbeeld... Ja, dat sowieso, want dat maakt in ieder geval dat contact bijvoorbeeld met die ouderen, maar ook met kinderen die dit niet automatisch hadden, wel makkelijker. Dus dat, maar ook dat, ja, dat is nou typisch iets waarvan ik zeg, hé, dat zou ik wel graag verdiepen.
En dan waarschijnlijk op andere manieren. Dan moeten we ook even uitzoeken wat dan de goede vormen zijn. Wat ook voor die bedrijven goed voelt. Maar dat is wel degelijk iets waarvan ik denk, hey, daar kunnen we inderdaad nog... Mijn gevoel zegt dat we daar nog iets in te winnen hebben. Ja, en zou dat ook nog goed voelen op het moment dat een bedrijf net honderden mensen ontslagen heeft en dan ook nog iets maatschappelijks doet? Ik kan me best van het bedrijf zien dat het een dilemma is. Aan de andere kant, ik denk dat je er meer moet zien dat je samen aan een gemeenschap werkt die je als gemeenschap overeind wil houden. En dan kan het wel degelijk samengaan dat de ene... Ja, ik zal me voorstellen dat het toch wel een verschil maakt voor het ene bedrijf. Je moet het kunnen verantwoorden. Maar op zich, het samenwerken zelf wil niet zeggen dat je daarmee... Ja, je medewerkers die je net ontslagen hebt in de kou zetten, geloof ik niet. Sterker nog, op een bepaalde manier help je dat ook. Dat je sneller weer terug kunt veren als stad, zeg maar. Ja, ja. En hebben jullie ook meer basis in het netwerk om in de toekomst ook dat soort stappen te kunnen zetten? Ja, dat gevoel heb ik wel. Ja, ja. Ik spreek wel vanuit gevoel en zo, hè. Dat is allemaal niet zo feitelijk. Maar ja. Ja, het antwoord is ja. Er zijn nog een aantal deuren open, er zijn contacten gelegd. Sommige echt al werkend, en andere gewoon nog wat meer van... nou, we verkennen eens wat we voor elkaar kunnen betekenen. Maar het gebeurt nu wel. Het is gewoon in gang. Dus in dat opzicht is het antwoord gewoon ja. Ja. Renate, er zijn ongetwijfeld nog steeds mensen die afstand houden en die eenzaam zijn. Kunnen jullie hun alweer een beetje hoop geven van dat jullie dat kunnen gaan oplossen? Er blijft altijd een groep die je niet ziet, met wie je niet in contact bent. Dus ook daarin moeten we realistisch zijn. Maar ik heb bijvoorbeeld voorbeelden gehoord en gezien van collega's die in wijken samenwerken met de vrijwilligers in de wijk. Flyers deur aan deur in de bus doen. Dus in de hoop zo toch ook eenzame mensen te bereiken. En bijvoorbeeld, ik weet van een project in Moensel Zuidwest. Wat dan gaat over een kunstproject. Bijvoorbeeld samen opgestart met Wij Eindhoven, het CKE en Stichting Ik Wil. En nog vrijwilligers uit de wijk. Waarbij er tasjes zijn uitgedeeld om kunstwerkjes te maken. Deze worden ingeleverd. Ik geloof zelfs vandaag ook nog. En die worden daarna uitgedeeld bij bijvoorbeeld verzorgingshuizen of gezinshuizen waar mensen zitten die eenzaam zijn. En zo heb je dat ook met belmaatjes. En dan nog heb je een groep die daar denk ik niet op reageert en niet op ingaat. En dat is gewoon wel een moeilijke groep om te bereiken. Maar ik denk wel dat we met de vele partners in de wijken en ook in de stad Eindhoven er zoveel mogelijk aan doen om toch ook iets te doen met die eenzaamheid. Kaartjes sturen, wordt heel veel gedaan. Het zijn mooie initiatieven die jullie noemen. En hoopvol voor de toekomst van wat er ontstaan is in het netwerk. Dus bedankt Lex van Eindhoven en Renate Beijers, allebei van Wij Eindhoven. En u bedankt voor het kijken naar Ingelicht. Morgenavond dan hebben we een speciale aflevering. Nou, het is een herhaalde aflevering. Waarin ik praat met Paul van Nuenen, de directeur van Brainport. En Roel Hellemons, de directeur van Eindhoven Airport. Dat was woensdagavond vanaf 7 uur hier op Studio 40. Tot ziens.